Hartstikke leuk dat je me even sjoggen naar je video. Ik ga hier een afspraak met een magneetvesker. Ja, wat goed is gaat hij met zijn magneet hier te grachten op zoek naar, naar ijzeren voorwerpen die je met een magneet uit de grachtvisje kennen. Dus ja, ik ga hem ergens met hem afsprutsen hier op de Willemskade. Dus ik zal even zien dat er wat er is. Ah, hond. Aha. Maar hij zei dat er bij de harmonie wijzen zo. Dus daar zit ik nog even naar daar rennen. Even zien of ik hem te meer te rennen ken. Ja, meneer. Ik zie er niet uit hoor. Wat zeg je nou? Ik zie er helemaal niet uit. Wat dan? Maar met die pet op en dat soort dingen. Je ziet er roos beter uit? Geintje. Oké. Maar ben je al ver van de luchthaven? Ik heb 36 jaar hier op de vliegbasis gewerkt. Oh ja? Ja. Ik zal eerst even zeggen dat ik totaal geen problemen heb met Fries. Iemand die Fries spreekt. Maar er kwamen ook wel eens bij ons jongens. Ja. Die kwamen vanuit het midden van het land of uit het zuiden. Ja. En even een bakje koffie bij ons drinken. En op een gegeven moment waren een paar collega's die zaten altijd tegen iedereen Fries te spreken. Ja. En daar heb ik wel een hekel aan. Hè? Ja? Ja. Als ze dus tegen iemand Fries spreken die het niet verstaat, dan vind ik het niet meer dan normaal dat je Nederlands spreekt. Nou, en op een gegeven moment zegt een van die chauffeurs die naast me zit, hij zegt, wat zeggen ze nou? Ik versta er geen donder van. Maar niet kwaad worden hoor. Ik zei, moet je niks van aangeven, het is toch maar een dialect. Ja, toen zei hij ook van, dat moet je niet weten. Ik zei, moet je goed luisteren, als jullie weten dat ze het niet verstaan, moeten jullie Nederlands spreken. Want ik weet wel echt wel dat jullie ook Nederlands spreken. Nou ja, ik zei, moet je luisteren, als jullie het weer doen, dan krijg je dubbel dwars. En dat vind ik niet normaal. Normaal spreek ik ook tegen mensen die hier niet wegkomen, spreek ik ook Nederlands. Ja. Nou, dat vind ik niet meer dan normaal. Oh ja, nou, ik bezie het nou eerst in het Fries. Ja, kijk, dat is ook niet erg. Want mijn schoonmoeder, als die in het zuiden en het westen van het land was, ja. die had dus echt die Fries leerd een Nederlands leerd op school. Dus als je ergens anders was, dan vroegen ze wel eens aan een kassa-juffrouw van, verstaat u ook Fries? Want ik kan niet zo goed Nederlands. Nou, als u het heel rustig doet, dan halen we het er wel uit. Nou, zo is het, dat is toch ook belangrijk? Ja, dat je het op zo'n manier doet. Dus in het beleefde? Ja. Ja. Maar ja, als je dus pokhouder tegen iemand die Fries spreekt en niet verstaat, dan krijg je van mij dubbel dwars. Ja, hè? Ja, maar dat vind ik niet normaal. Ja. Net wat ik zei. Maar wil je dan leuk of zo? Nou, als ze dus zeggen van ik versta het niet, dan kan ik ze wel echt wel een klap voor de kop geven hoor. Ja, hè? Ja. Maar ja, als je ook weet dat ze het niet verstaan, moet je het vertrouwen hebben op Nederlands spreken. Zo is het toch? Ja, nou ja, dat denk ik wel, ja. Ja. Nee, wat dat gaat, hebben ze dan een kwaai in naar mij. Je bent op vakantie gewoon? Hij moest wachten. Hij moest op wachten? Op jou, of op u. Oh, op mij? Ja. Oh. Maar wat ben je nou aan het doen? Ah, nog niet vissen. Dit is het? Ja. Nou en? Gewoon simpel een touwtje binnenhalen met een magneet eraan. Dan ben je er wel op klaartje ook wel. Ja. Wat ga je doen? Een broek. Een vest die smerig kan worden en mag worden. Een tasje voor mijn muntjes en wat dan ook, messen. En wat dan ook wat ik allemaal vind. Oh ja. Een box voor mijn muziek. En een tas waar een dreghaak nog in zit. Wat? Een dreghaak. Een dreghaak? Als het goed is, kan ik er zo bij. Maar... Toch niet. En hoe groot is nou de kans dat als de jullie het uithelst? Ja, ligt eraan waar ik ga. Hier? Hier ligt niet heel veel. Ik had net een paal eruit gehaald. Hier. Oh, dat is een dreghaak. Dan kun je het er beter uithalen. Ja, zoals fietsen wat dan ook. En ja, dat vooral gebruik ik hem voor. En voor scooters. Maar hoofdzakelijk gebruik ik mijn magneet. En wat vind je nou het meest in de gracht? Fietsen, Ja, riedeltjes, spijkers, lachgaspatronen.
Ja. En wat doe je dan met het spul dat je vindt? Dat laat ik liggen en dan bel ik gewoon eten voor. Oh. Oh, je helpt eigenlijk een beetje de gemeente, heb ik wel door. Ja. Nou, ik krijg er niks voor, maar dat maakt ook niet heel veel uit. Maar Als je nou iets van waarde vindt, mag je het dan houden? Of, dat hou ik wel, ja. Ik had, ik weet niet meer wanneer, maar 2 jaar terug volgens mij had ik een zwaard eruit gehaald. Oeh. Wat meer? Ja, goud zakkenloosje, sieraden, ringen, autosleutels, kluizen. Ik kan nog van allemaal dingen opnoemen, maar ik weet het niet meer allemaal wat, joh. Wat ga je nou doen? Weer even erin gooien. Zo, die moet je ook niet voor je bek krijgen. Dat is niet aan te raden, nee. Nou, dan maar gewoon die draad binnenhalen, hè? Ik word ook gebeld. Oh nee, alarm. 2 uur. Ja. Een paar dagen terug had ik een luchtdrukpistool trouwens. Oeh. Nou, dat is Niet veel. niet veel. We moeten naar een andere locatie toe. Ja, dat kan wel waar we heen. Ja. Ja, we naar Nieuwstad? Ja, Ga je ook mee? yes. Oké. Ik ben de assistent. Je bent assistent? Jazeker. En wat doet de assistent? Toekijken met name. Hele goede assistent dus. Ik heb het ook wel gedaan hoor, maar ik vind het niet heel veel meer aan. Ik Oh. vind niet zoveel meer, maar Nee? De grachten zijn leeg? ja, mensen gaan niet echt meer uit. Dus ja, er ligt niet heel veel meer in. Maar af en toe vind je nog wel eens wat. Dus mensen moeten op stap gaan, dan vind je wat. Ja, precies. Ja, stomme corona ook. Ja. Oh, jongen. Wat gebeurt er nou? Ik kan deze fiets even Waar is de vasthouden. vong, joh? Waar is de vong? Denk. Ja, moet ik hem vasthouden? Nee, fiets bedoel ik. Maar Ik zei, daar is een vong, maar op een verkeerde manier. ja. Niet in het water. Ik ben assistent. Oh, dat valt uit. Ik zit nou iets hartstikke vast, joh. Valt mee. Ja, dat valt. Ik ga een keer proberen. Wie weet. Maar Is dat beet? ja, hier zit een stuk rand met een metalen plaat. En daar komt hij aan het vastzitten. Oké. Dit? Haaltjes zo. Hè? Haaltjes zo. Stang. Ja, een stankje. Troep in ieder geval. Ja, is dit een troep? Ja. Net zo voor. Waar heb je? Oh. Die mensen op het terras nou. Sorry. Wat haast? Een stuk van een fietsbel. Oh, een fietsbel. Stuk. Dus ja, nou, ik zit daar in de buiten ben, joh. We kennen uit het terras, hè? Ja. Een beker op het terras. 12 cent. 12 cent, joh. Nou, je mag niet erop visken. Mag ik nog niet sleutels in het water gooien? Vind je dan ook wel waarom, of niet? Als het geluk heeft. Kan ik je wel. Nou, doe het eens. Nou, wat denk je ervan? Dat is een goed ding, denk ik. Sorry? Dat is een goed ding, denk ik. Ja? Ja. Zo'n ook wel een magneetvisje wollen, of niet? Nou, nee, laat me dat maar aan de jongere generatie over. Ben je nooit nieuwsgierig wat ze vinden? Ja, dat wel natuurlijk. Ja, tuurlijk. Ik kwam hier toevallig Ja. langs en dan vraag je even. Hè. We staan hier op camping met onze camper. Oh. Bij de jachthaven. En dan gaan we een dag Leeuwarden hier. Ja. Nou, en Mooi- hoe mooie valt het stad. je? Mooie stad hoor.
Ja, prachtig. Mooie stad. Jij vindt het mooi? Ja, heel mooi. En wat vind je zo mooi dan? Nou, Oh, de de gezelligheid en de grachten. En, ja, En waar kom je ook zelfs bij? uit Drenthe. Uit Drenthe? We zijn Drenthes. Ah, maar ja, dan is gauw alles al mooi, hè? Maar wij hebben bos, Ze hè? zeggen al in Friesland boppen, Drenthe en de groppen. Nou ja, andere woorden, hè. Net per se Drenthe, hè? Nee. Nee, maar het is... Ja, je gaat bosk, hè? Ja, je gaat naar de bosk. ja, we Ja, hebben nou, een wij bos. wonen in het bos eigenlijk. Dus Oh. wij houden meer hiervan. Nu. Ja, zat je maar voortgaan dan even het bosk uit Ja, precies. en de stad in. Ja. Nou, hij wil jet, volgend jaar willen ze hier een bosk in de stad hebben. Oh ja? Ja. Oh. Hoe wil je dat beginnen? Typisch, ja. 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 Nee, het bos past hier niet. Nee? Nee, hier moet je water hebben. Ja, Oh. mooie grachtjes. Maar niet zo erg als in Valkenburg, hè? Nee, bliksem, ze willen we het maar weer net gaan. Nee, hoor op man, hoor op. Het Hoor is op. een ramp. Ja. Ja. Maar ben je nou een doorreis? Hoe mag ik het zien? Nee, ja, wel een beetje. een beetje door Friesland heen, hè? Ja, We zo. gaan Friesland verkennen. En was dan de volgende stap? Nou, we denken Anjum. En dan willen we een dag naar Schiermonnikoog. Anjen? Anjum. Ja, Wat dat is is dat in Anjum? vlak, nou, een camperplaats daar. Oh, zo. Ja, Kijk, ik dan ook. kunnen we daar overnachten en kunnen we de fiets meenemen naar Schiermonnikoog. Of eerst Maar- nog naar Dokkum. Of kan eerst ook. naar Dokkum, dat kan ook. Ja, Dokkum, ook mooi. Ja, Ja, Leuk, hè? hè, Dokkum? Ja. ja, Ja. ja, daarom. Ja. Dus Ja, wij zien wel. Ja. We blijven hier een paar dagen en dan Ja. is het weer verder. En je versteekt ook goed Fries. Ja, ik ben een nou. halve Fries. Een halve Fries? Ja, mijn moeder was een Fries. Oh, zo. Dus ik kan wel een beetje verstaan. Oh, die praat ik Fries met jou? Nee, maar de familie onder elkaar dan, hè. Oké. Ja. Ik versta er niet veel van. Als jullie echt Fries praten, Nee, nou, dan... dan houdt het op. Maar ben je een Drent dan? Ik ben echt een Drent. Ja, hé? Ja. Ja. Ja, Nee, is wel Oh, mooi. Nou, best. Dan wens ik je een heel fijne vakantie hier in Ja. Friesland. ja bedankt. dankjewel. En? Heel bedankt. Verder, hè? Dan gaan we dan een stukje verderop. Ja, Zullen we daar nog even zien? Wat daar nou de veer bij gaan kennen? ik hoop het. Ja, ik hoop het echt. Wat is nog van? De kleding aan. Dan is die kleding nog opheen. Ja. Prachtig, hè? Ja. Ja, ik wil net zeggen dat die zijn hobby kapot gaat. Maar ja, het is bij ons een stuk minder leuk, want het lijkt net zo vol meer. Die had wel wat, hè? Wat was nou? Een fietsslot. Ah. En 2 bierdopjes. Hertog Jan en Dro... Nee. Jawel, Dros. Ze vangen toch niks met de magneet. Nee, denk je Bijna niet? Alleen gaspatroontjes. Bent dus ook een magneetvesting? Nee, normaal niet. Ik zit zo te staan. Hè? Alleen gaspatroontjes halen ze er meestal uit. Gaspatroontjes. Ja, van het lachgas. Ja, het enige wat ze hier uithalen. Ja. Geld nooit. Nou, dat is een mazzel gehad denk Je ik. hebt er wel kijken op, meneer. Ja, ik vind het leuk. Hè? Ik had goed om dingen onderuit. Ja, wel denken, hè, met die bodem. Oh, dat denk ik. Als staal blijft in de boot plakken, dat ga je niet. Maar heb je ook wel eens magneet gevest? Nee, normaal niet. Oh, Je houdt wel in de gaten. oh, als je zo'n spullen uit eruit halen. Sorry? Het staat aardig rotje uit, fietsen en dat soort dingen. Ja. De gemeente was het eerst niet mee eens. Nog dat soort geintjes. Ja, dat moest daar met spieken. Een motorboot. Oh, goeiedag even. Hallo. Heb je wel een idee wat is een man doen dwam binnen? Ja, zeker. Ja? Tuurlijk. Ja, wat dan? Je mag zomaar niet opnemen, hè? Jawel. Een wet op de privacy. Ja, dat mag wel. Nee. Ja, ook maar weg. Ja, kijk jongen, ja. Heb je een toespraak? Vind je het extra nieuwsgierig, meneer? Ja, een beetje. Een beetje. Een beetje. Ja. Nou ja, weet je zo stil te zijn. Ik denk, Nou ja, hey, ik denk, zijn we zien dat ze direct wat uithalen hier.
Ja. En wat ze eruit halen. Misschien wel een fiets of zo. Ja, je weet maar nooit hè, wat erin lijkt. Je Precies. kent ze net zien. Nee, dat is altijd de verrassing. Hè? Dat is eigenlijk hetzelfde als met visking. Je weet nooit wat eruit komt. Ben je een visker? Nee, net wel vroeger wel, maar nou net nee. Waar is dit van? Kom in een YouTube kanaal, de Friese Vloggen. Oh, de Friese vloggen, oké. Ja. Nou, Ken je het wel? nee, kijk net. Oké. Daar komt dit op? Of, Ja, inderdaad. Kijk met je video, het is magneetvismeesken. Oké, leuk. Ik denk dat weer de meest wat interessant, dan denk ik wel wat vrije. Ja. Oh ja, dan heb ik mijn verhaal eigenlijk al dien, hè? Ja? Ja, toch? Nou, ik weet niet, misschien wil je nog meer vertellen. Maar... Nou, nee. Inderdaad, de nieuwsgierigheid. En nou ja, ik surf via de niks boven kwam, dus... Ik weet niet. Nee, ik krijg er niks Hast er niks? Nee. Oh, al ben je correct bezig. Nou, nee, ik ben nog wel in bezig. Oh, oké. Zie je me vrij ook, maar komen wordt een magneetvisje. Nou, ik denk nog wat spannend. Hij had fietsen erop, maar Ja. er is helemaal niks. Dat wordt net voller voor de vlog. Nee, dat wordt, nee, ik mag het noodgedwongen niet meer vullen. Ja, maar mijn vrouw is daar, sure. Oh, Dus daar. Dus ik moet er weer heen. oh, je moet er weer heen, ja, zo Rob Jo? Nou, ze roept me net, maar sure. Ze doet al even saai. Kom. Oh, oké, nou ja, dan mag je erheen, hè? Ja. Hey, Nou, ziet ze, wat denkt? Nou, ik had deze nog even binnen, gaan we weer even verder. Ja, want dan gaan we ongeveer de 2 uur, hè? Dus dat 10 minuten. Nou dan, ja, weet niet. Dan zie je het soms ook wel eens in mijn visje en dan vang je niks. Het is net voor niks visje en je vangen. Ja. Hoe veel vangen? Oh, machine. Dit is een stuk van een fiets, maar ik weet wat voor stuk het nou is, dat weet ik even niet uit te leggen, maar... Wat bier dat mee, hè? Ja. Wat moet bier dat mee? En steen. Ja, en stenen. Maar waarom stenen dan? Dat is in hier zijn. Nee, ik weet niet waarvan uit het is gemaakt, maar die stenen zijn gewoon magnetisch. En dat is... Ja. Zo. Nou, ziet ze, bedankt dat ik even, maar die mij mocht een magneetvisje. Helaas hebben we niks van. Nee, dat niet. Maar als ik eigenlijk wat willen checken of willen zien van wat ik allemaal vind, laat me, ik zou zeggen, zet mijn Instagram erop. En dan, Ja, ik wel. ja. Ik ga je Instagram, jongens, als je me nou even zien willen wat er al je wil vindt, dan mag je zijn Instagram even volgen. Ja, dit dus.